Ik net zozeer verkeerd van NAC, maar die had erbij. Hè. Het is Dijs en NAX. In principe dan weer dit nog meer via de nachtbest naar het weekend. Nou, dan heb ik wat 3 dagen of 4 dagen. Dus het wisselt, hij doet even wat afwisselingen. Nou, ik maak er zelf wel hoor, maar ja, goed, ik kan net ervan opraden. Hè. Dan ben ik begonnen, die kan er net horen om NAX. Die kan NAX net in sleep komen, je bent morgen zo hebben tijd wekker. En je moet je sleep over hebben. Dus dat is vaak niet gelijk, maar ik maak er, nee, ik maak er wel hoor. Zo zit het niet, treffen net in, maar ik tref deze, trouwens nee, dan kan best wel deze ik mag je niet praten. De boeren die had druk of die had, nee, dat is volle tref ik deze ik net. Dat is natuurlijk wel zo, dat er wat leuks georganiseerd wordt, dat is vaak weekends. Dus ja, je kan het, in die zin wordt het wereldje een beetje beperkt. Maar ja, dat gaat er nog niet bij. Ik bedoel, aan de andere kant hoek ik net meer, ik moet niet graag met van mensen tot me vrede of zo. Nee, dus door de weekend ben je dan eigenlijk weer thuis te kijken, dus we hebben doen, dat vind ik wel over. Nou, dat neemt met mij, hè. Het is wat donker, hè. Dus je bent, ja, je hebt een iets wereldje, maar nee, van niet gelast, hè. Dus juist de bal, ik bedoel, dus zo sterk is het wat en ja, van geen gemeen gelast. Dus het is, je moet zelf wel meewerken, hè. Nou ja, dat ga je wel eens even, dan denk je, nou, zo je de mensen diensten wat tegen, dan denk je, nou ja, je tweede keer wat op een dik aan, maar verder nee, want het is een paar oortjes en dan kan ik erbij, hè. Een beetje muziek bij, ja. En dan hoort ik zelfs jongen, maar dat ik een keus in. Dus dat is eigenlijk altijd super naks is nog wel noffelijker dan deze. Maar dan een hele grote mensen die een plaatje draaien, die meer dat ze dan ik wel wat vertellen maar ik geef mij even muziek. Dus muziek jongen en dan komen we er weer.